Mooi lu, je hem allemaal op school de wiesneus uitlang te krijgen. En in die wiesneus zat een kleurploot. Wie hem maar lijst 52 kleurploten instuurd kregen. En er zijn hele verschillende ploten ingeleverd. In de prachtigste kleuren. Je zou ze hier allemaal voor je liggen. En de mooiste van wie, met heel veel kleuren, Disney. Er is een van de voetbalspelers die een klok op klief heeft, zodat je zo'n keer heel lang de wedstrijd duurt. Zet ook een zonnebril op, het is mooi weer. Nou, we vonden dit zo fantasievol gedaan, dat we zeiden, deze juffrouw, want het is een wichtje, die krijgt de eerste prijs. En die gaat dan dus naar Jolien Altena. En Jolien die woont in Mussel. En Jolien die zit op CBS de Zandtuin.